Ja, rechts zie ik er één. Ik zie een Dus die te geloven, spiegel. Twee lopen. Ik kan hem de camera geven. Ja. Drenthe is van oudsher een belangrijk gebied voor reeën. Lammert telt ze al jaren. We hebben hier in Drenthe pak een beetje iets van een kleine 10.000, misschien iets meer dan 10.000 reeën. Oh, zoveel? Ja. Goh. Ja. En de stand neemt eigenlijk nog een beetje toe. Maar er worden ook jaarlijks een kleine 1000 reeën doodgereden door auto's. Ja, Dus ja, de auto is eigenlijk de grootste predator van de reeën in dit gebied. Zijn ze weg? We kunnen helemaal naar de hoek daar lopen en dan staan ze achter het bos, zeg maar. Moeten we al een beetje stil zijn? Ja, we moeten ons nou even stilhouden. Het is altijd weer een sport om ze te vinden, want deze reeën leven voornamelijk in het bos en laten zich bij het vallen van de avond pas zien als ze de weilanden ingaan om te eten. Ja, er loopt een moeder met 2 kalveren. Een geit, er is een zwart kalf bij, die is donker. Ja. Dat is een kalf die is vorig jaar geboren. Dus het zijn vrouwtjes, een jongen van... Ja, een jongen van vorig jaar, maar er lopen ook smalreeën tussen en er lopen ook een paar bokken tussen. En wat zijn smalree? Dat is een smalree, is een ree die nog niet gejongd heeft, zeg maar. Oké. Totdat die een keer een kalf gekregen heeft, is het een smalree. Dus een jong vrouwtje. Het is een jong vrouwtje, ja. Maar de meeste kalfjes worden mei, begin juni geboren. En begin juli begint de bronsperiode. Ja. Dus ja. God, dus die vrouwtjes moeten direct weer aan de bak. Ja. Lammert, wat zijn ze nu aan het doen zo? Ze zijn nou gewoon aan het, ja, wij noemen dat laveien, maar je mag ook zeggen fourageren. Die hele rechtse die lopen op de stoppels. Die is niet veel. Daar is maïs gestaan. Oh ja, daar helemaal recht loopt er nog een. Ja. Wat een prachtige zonsondergang krijgen we trouwens ook. Hè? Deze? Is dit een das? Ja, dat is een dassenkeutel. Wat een keutel zeg. Ja. Ja. Nou, er is hier veel dasactiviteit. Dankzij wildcamera's van Staatsbosbeheer hebben we dassen in beeld en zien we een uniek moment. Er komt een wolf aanwandelen. De das twijfelt geen seconde en dan wordt het een potje intimideren. De wolf druipt af met de staart tussen de benen.